Hallo allemaal. In vorig filmpje hebben we het gehad over de geadresseerde en over het onderwerp. In dit filmpje zullen we het hebben over de aanspreking en de inhoud van een e-mail. De aanspreking is de begroeting of de aanspreking van de persoon naar wie we een e-mail sturen. Vooraleer we effectief iets schrijven, gaan we beginnen met die persoon te begroeten of aan te spreken. Dit kan door te beginnen met beste, met dag of met hallo, gevolgd door de naam van de geadresseerde, naar wie we dus de mail sturen. En dit schrijven we helemaal aan het begin van onze e-mail. De aanspreking schrijven we helemaal bovenaan onze e-mail. Vooraleer we dus de inhoud van onze e-mail beginnen, spreken we de persoon aan. In dit geval spreken we de persoon aan als beste mevrouw Janssens. In het eerste filmpje hebben we gezien dat er een verschil is tussen een zakelijke en een persoonlijke e-mail. Maar hoe zien we dat nu terug in een e-mail zelf? De aanspreking in een zakelijke e-mail kan beginnen met beste of met geachte. En dan vaak gevolgd door mevrouw, meneer en vervolgens de achternaam van de persoon. Dit is een goede aanspreking voor een zakelijke e-mail. Bij een persoonlijke e-mail kan dit anders. Hierbij kunnen we beginnen met dag of met hallo, gevolgd door de voornaam van de persoon. Dit hoeft niet de achternaam te zijn of meneer of mevrouw, omdat we een persoonlijke e-mail sturen naar iemand die we goed kennen. En die persoon hoeven we dus niet aan te spreken met meneer of mevrouw. Terwijl een zakelijke e-mail sturen we naar iemand die we niet zo goed kennen of naar een leerkracht. En deze spreken we steeds aan met meneer of mevrouw, gevolgd door de achternaam van de persoon. Na de aanspreking komt de inhoud van de e-mail. En de inhoud is het bericht dat je wil sturen naar iemand of de vragen die je wilt stellen. Belangrijk is dat je niet te veel vragen in één e-mail stelt. Dit komt heel onoverzichtelijk over en dit kan ervoor zorgen dat de geadresseerde, de persoon naar wie je een e-mail stuurt, niet op alle vragen zal antwoorden. Daarnaast is het ook belangrijk dat de inhoud die je stuurt duidelijk en beknopt is. Het is niet de bedoeling dat je twee pagina's aan een e-mail schrijft. De inhoud van jouw e-mail komt onder de aanspreking. In dit geval is de inhoud: we moeten tegen morgen een oefening maken in ons werkboek rond de middeleeuwen. Op welke pagina stond deze oefening ook alweer? Ik ben dit vergeten. Dit is de inhoud van jouw e-mail.